Voor de 20ste keer is zaterdag de ronde van de Westerreen fietst. Het fietsclub Otto Ebbens organiseert de wedstrijd. En extra bijzonder, want de Westerreen fietst is een van de oudste routes van Friesland. Dat zei dat we een van, ik denk het oudste criterium binnen van heel Friesland. En dan kunnen we proberen dit wat in de ere te houden. Dat valt net af, want er zijn nog 4 criteriums in heel Friesland. Maar we houden vol. Jo, eigen net zanter hier. Hij het oornaam van hier oor dan? Ja, zeker. Ik ken de hele historie net van de club. Ik ben denk ik al 40 jaar lid. Maar en nu dus voorzitter. Hoe wichtig is het dat zulke wedstrijden organiseren we? Ja, goede vraag. Je moet er een beetje gek voor wezen. Ik heb zelf een protofiets. We vinden het leuk om de jeugd in het spier te hebben. Dat zien we steeds meer op wielerbaan, zeg maar, die dieren daar binnen. Nou ja, en ik weet dat de jeugd het leuk vindt om op een strijdenparcours te krijgen. Dat houden we in staan. Ja. Het waar zit de organisatie net mee. Doch zouden ze de moed erin. Boven dat kan talent zich in zulke wedstrijden bewijzen. Ik vind het een leuk parcours, veel klinkers. En ja. Gaat het ook goed? Ja. Wat vind je van het weer? Ja, nat. Ja. Alleen maar dat je ook met het fietsen. Nee, het is wel leuk voor een keer. Waarom doe je mee? Omdat ik beter wil worden en het leuk vind om wedstrijden te rijden. Waar kom je vandaan? Groningen. Groningen, oh dat is nogal een eindje. Ja, 3 kwartier rijden. Ben je hier op een fiets? Nee, met de auto. Go!